Ready? Yes. Alright. Ready? Alright. Let's go on trip. You can try the different sport modes. 50? That was 50. Are we gonna do a launch? Alright, Right, alright. In sport? In sport mode. In sport, alright. Alright boys, take a seat. That's crazy. Mocht hier al? Ja, mooi hè. Ja, sowieso. Dat is een dubbelrichting. Langs de autosnelweg gaat dat? Ja. De expressweg? Ja, dat gaat wel denk ik. In welke mode zijn we nu aan het rijden? Nu zijn we in sport nog steeds. Alright, we gaan eens proberen hè. Want hij zegt hier links. Verderop en dan naar links, maar wij kunnen gewoon autosnelweg pakken. Dat is leuker Ja. denk ik voor de... Ook oppassen voor die brug die daar nog staat, Ja. daar moeten we mee rekenen. Dan rijden we terug naar de golven. Maar als we nu naar rechts gaan, gaan we Ja, terug ja, naar Callao. En dan pakken we de expressweg. Ja, die snelheden gaan wel heel hoog zijn. Eldra trajectcontrole. Wilt jij express? Dat is goed. Perfect, dan gaan we express doen. Hè. Even 100 rijden, 100. Ja. Ah, dat is voor omhoog te gaan. Het is wel redelijk druk, maar... We're just gonna ride the speed limit, not too much. Come on, Adi. Thank you. We go. Bye bye.
Q7 of? Ja, Q7. We hebben een klein omwegje gemaakt, maar dat maakt niet uit, dat is leuk voor de video. Wel ja. Wachten met de vrachtwagens, die rijden eraan. Ja, We hebben alle tijd. maar in principe, als wij even aan een stuk zijn, verder daar in een stuk, dan zijn er geen vrachtwagens meer. Dan is het echt open, tenzij dat er andere auto's naartoe gaan. Dus dat is iets anders, dan is het ook iets. Er zitten mensen met te sturen, maar ik heb geen idee, ik ga ook niet antwoorden. Tenzij iemand belt, dan ga ik wel stoppen. Hoezo? Gaat jij langs? Huh? Je Snapchat of zo? Of Nee, ik weet echt niet wie of wat er gebeurt. Er is veel te trillen. Met er famous. Ik bedoel, zo die rustige wegen hier, dat kan altijd en dat kan er altijd bij. Even als we vooruit gaan. Oh, dit is mooi. Ja? Wat gaat dat hier worden? Ik weet niet, dat is misschien met dat water tegen zou hebben. Ah, waarschijnlijk. Ooit Stel je voor, ja. Dit zijn echt mooie wegen. Allee, bestelbusje, alsjeblieft, ga ook hier naar links. Yes. Let's go.